En daar zien ze dan de duivels van Stijl, die hel wel op weten te stoken, zodat we nog bijna 24 uur weer een lucifer krijgen. En achteraan in die rij loopt natuurlijk onze opperduivel. En die gaat dadelijk de niet een heerser heen uit die helle poort horen. Het is de Grover. Ze weet het ook, Grover. Deze jong, die heeft weinig vrije tijd. Hij is met een verrekkers van duivels gooien dekse neer. Hij is heel betrokken. Hij heeft deze vereniging, maar in een warme man met al meer dan 4 vastelovensverenigingen. Daar moeten we niet enorm gehuurd om zien dat hij dit jaar met ons voor moet gaan. Ik kom meneer Vos Lucifer 2020, de hier Bram Schouwenberg! Bram Schouwenberg! Hij zal ons dit jaar voorop gaan de komende 3 Vastenhovendag. Want bij ons is het de traditie, een pas op de eerste dag van de Vastenoven, onze hier zo uit die helden laten komen. En dit jaar is dat niemand meer, niemand minder dan deze jongen hier, Bram Schouwenberg! En als tweede, zeer belangrijke onderscheiding ontvangen van ons dienstkapel, de goddelijke plakketten die opgehuurd zijn, den sticht samen met de kapel de Vastenhovenfeest beleven. Hier heet de heer, de scepter van Vastenhovenvereniging, de Ketelheers.